De Stichting Scholingsinstituut voor de Vakbeweging in Suriname, CIFIS, heeft vanmorgen hun Opojari gehouden met een workshop. De inleider bij deze workshop was Danny Abdulak. Hij is fiscaal jurist in Nederland. Volgens hem is de Surinaamse bevolking hoog opgeleid ten opzichte van andere Caribische landen. Abdulak zegt dat niet alleen in Suriname, maar ook in Europa contractors worden bedankt als ze te duur worden voor bedrijven. Dit zijn de dingen die waar de rollen, daar mag ik een steek op de rug, maar zullen ondernemingen als vakbonden veranderen. En dat moet u weten als vakbondskader, dat is in elk geval de beweging. En wat we ook zien, is dat je ontslagen in sociale belangen en afvoeringsregelingen niet altijd rekening wordt gehouden met de rechten en belangen van werknemers. Vakbonden willen dan ook graag meedenken en meepraten voor het zover komt. En dat is fundamenteel recht. Zoals de staatsrecht verankerd is in onze wetgeving. Het is een machtig middel, maar het is ook een middel die je heel erg verantwoordelijk moet gebruiken. Volgens Victor Jones, directeur van de CIFIS, was deze workshop heel belangrijk voor de vakbondskaders. Wij moeten een frisse kijk hebben op alle nieuwe ontwikkelingen, zegt Jones. Zeker de nieuwe trends in de wereld, want dat zijn zaken waarmee de inleider vandaag bezig zal zijn. Wij gaan ervan uit, als jong vakbondsleider heb ik ervaren waarbij alles waarmee de directie op de proppen kwam, werd getorpedeerd. Maar u kunt begrijpen dat je daarmee ontzettend veel tijd, energie en heel veel mis. Wat we vandaag aan de dag van de werkers verwachten, en zeker hun voormannen, is dat ze op de hoogte zijn en dat ze meegroeien, meeleven met alle ontwikkelingen, zodat zij ook voorstellen kunnen aandragen aan de leidinggevende, zodat ze ook op de juiste manier kunnen meedenken, kunnen aanvullen. In tegenstelling van vijandig en afzijdig staan tegen het nieuwe dat zich aanbiedt. Want veelal is het nieuwe ook in het voordeel van de medewerker. Maar wanneer de verhoudingen niet juist zijn, wanneer je niet beschikt over de juiste kennis, dan ben je veelal, heb je de neiging om zaken kapot te slaan. En daar is geen enkele ontwikkeling mee gediend. Dat was Victor Jones, directeur van CIFIS. Hij sprak vanmorgen tijdens de Opojari workshop die is gehouden in de zaal van CIFIS.